Welkom bij alweer de laatste aflevering van Waarom Sjen Marijtse. Elke keer ga ik een heel mooi gerucht maken voor een diner aan het eind. En Joet hebben we de finale. En dat ging mijn speciale gast, Henk de Jong. De trainer van Cambuur. 2020, dat wie een vreemd jaar voor Cambuur, maar ik voor Henk. Een heel jaar in zijn voetballen. Het vonken spotten eruit. Wat is wie een kampioen? De schaal die we al oppoetst. En toen, ik ging er mij moe. Ik denk wel dat we even klinken gaan. Nou, welkom in mijn keuken. Ja, dankjewel. Op wat is dat? Hey. Oh, ja, Hartstikke goed, man. Ik had nooit verwachten. Maar Nee. ik vind het hartstikke leuk dat ik je wijs, maar ik ben benieuwd wat we dwang in. Nou, eerder, de walje koeken, want dat gaat hem worden. Maar ik wil eerst even weten van die beste wat een keukenprins. Ah, zo, het is goed dat Diana dat nou eens zet. Maar ik kan eigenlijk alles meidje wat er is. Alleen- Spaghetti. Ja, spaghetti. Ja. Maar is ik een grote huishouding? Wij zijn meisjes 6 en Marcus nou krijg je de huis, maar we zijn een grote huishouding. Maar ik ken ierpelgeruchten, ik ken spaghetti, pilaf. En vies het ik leuk. Nou, het mag net langer worden dan 3 kwartier. Dan hakt de kopper net met beer uit. Dat ben ik geleerd, maar het staat ieder zijn eigen, hè? Dat is die. Nou, wij gaan Joet ook wat maat zien. We maatje willen en we hebben er even over. Maar ik weet net hoe het bij hem vergeet, maar dan is het nee is die. Het is nou nog hard is die, maar het is nee is die. En dan lees je die walje koeken lezen daar. En dan is het eigenlijk het lekkerste is er al. En dan denk ik bij mezelf, kennen we daar nou nog wat met mij? Ja, je kent ze aan de vogels, ja, rijgen, dat is wel leuk met de band. Maar we kennen echt iets lekkers met maatje. En dan wil ik graag, dat is ook voor mij het volgende dorst, want ik jou die even een opdrachtje. Ja. Tje, ik pak even een kartelmesje, dat is even belangrijk. En dan moest even zien, hij laait zo goed. Hè? Dan, als hij zo laait, denk ik, nou oké, dan snijdt dit kapje eruit, want hij moet wel lezen, zo. Ja. En dan pulkt dit er even een beetje uit. Dat er een beetje, daar kan wel wat in zitten, broer. Maar ze zijn vaak wat droger. Ja. Nou, zo. Dan heeft hij er een beetje rondingen. Nou, die is al klaar. Zo. Dus even 4 van die en 4 krinten. En dan hebben we even een mandarijntje. Ja. Dan pels even een mandarijntje, want ik moet wat garnering erop hebben. Want ik maak even de crème, de vulling daarvoor. Oh, mooi. mooi. Zo. Dan doen we deze even skielen. Zo. En dan pak ze even 1 partje mandarijn. Daar heb ik even een trucje voor. Zo. En die snijdt even terug. Zo. Zo, eventjes insnijden, zo, mijn kartelmes, kijk. Oh ja, precies. Kan. Dwars terug. Oh, dan kan je die. Ja, die en dan is dit, glimmer op. ja, dan snap je. Je hebt best talent, joh. Ja, dit is mooi. Ja. Zo. En dan kunnen we daar maar gaan neer. Nou, Top. de rest doen die wel mij. Of net? Zal ik je eens wat vertellen? Ik jou altijd die oliebal in mijn skwanheid. En die is 2 weken daarna. Is er nog een eten in die droge oliebal. Nee hoor. Nou, hij is Maar- nou een maar voorbeeld. dit keer krijgt er een net. Nee, dit keer doen we het. Maar het is echt weer, hè? Hij is gek op oliebal. Als je dit even doet, dan ga ik Ja, eventjes onder slag. Top. We zien eventjes de molken. Maar net alles. Even een beetje. Zo. Even het vuur aan. Zo. Die laten we zien. Dan doe ik daar een echt vanillestokje in. Vanille de Bourbon, hè. Ja. Even iepen snijden. Want dan komt de smaak van de vanille heel tot zijn rug. Zo. Schraap ik straks even de vanillestokjes eruit. Die. Dan kan de suiker erin. Oh, lekker, jongen. Hupsakee. Nou. Hey Henk. Ja, jongen. 2020. Nou. Dat ben je mee hier, toch? Of Nou, altijd daar? Het is net mijn allerbeste ierwest in mijn leven. Maar ik pak daar altijd wel weer de goede dingen uit, hè. Ja, hè? Dus ja, ik ben wel wat zinslagjes west. Maar toch ik wel weer mooie dingen. Maar wat wie die grootste inslag dan? Nou, dat zal ik je vertellen. Dat wie aan het begin van het jaar. Nou, Joert, precies niet alleen. Ja. Stond ik op Artisjonne bij het jonkje van Brilstra, Rowan Brilstra. Aanzien kistje. En, Oh, dat is die jongen die die Delft is, tussen. die is Delfts. Ja. En daar had ik botles van aan. En daaromheen wie een En dat is een goede maat van die? Ja, zoon van een hele goede vriend van huis. Ja, of verschrikkelijk, ja. Ja, dus dat begon zo raar. En daarom heen wie en ik nog zo'n meisje die jonge meisje die komt overlijden. En normaal ben ik helemaal net. Normaal ken ik het ooit wel een plakje, maar dit wie zo bord. Ja. En dan had ik in het begin bordles van hoor. En voor meer dat ik wel mensen. Maar dat wie het privé, maar wie het sportieve
weet ik, waardeloos hier. Want ik bedoel, ze hebben het kampioenschap hebben ze hem oppakt. Door wie is razend wist. Door wie is er bij BBC heeft te zijn dat dit nog nooit in de historie dit met het allerergste wordt ooit. Ja. Ja. Waar had het net, ja? Maar ik ga eerst die Engelse woorden nooit leren. Want ik denk, dan ben ik rechtstreeks op de BBC, dan mag ik Engels praten. Ja. Maar dat weet ik net normaal dat gebeurt. Hè. Als 29 wedstrijd spelen, mag een jonge wedstrijd, alles is duidelijk. En dan gebeurt dat, terwijl het een sportbond is. Hè. En ja, dan denk ik, jongens... Schande, zeist. Ja, ik vond het schande. Ja, dat vind ik nog steeds. Ja. Dat vind ik nog steeds. Maar Claire, ik kan me er wel bij delen, jong. Na verloop van tijd. Want ik vind dat een trainer ik de eerste wijze die zei, oké, nou is Claire. Want Dan moest je zeggen, en nou is het doen en nou de kapper voor. Ja, want ooit bloeven er al in hingen. Zo, een trainer bepaalt ik de sfeer in de club. Als je altijd met zo'n noatske kop rennen, dan is iedereen bang en angstig. Ja. Dus dat wil ik net. Dus we hebben op een gegeven moment tegen ik zijn en nu draaien we het om. En we gaan dan het omhoog en gasjaam is je nou. Ja, we zijn er redelijk voor. Natuurlijk winnen was, verliezen was, maar dat jet bij voetbal, dat is sport. Ja. Het is net altijd even goed. Maar dat is ik normaal. En als we al jaar mooi verstaande bij hebben, dan... morgen begint het na hier. Maar dan hebben we over een maand of 5... Ja, 4 en heel. Dan stemt het denk ik wel heel aardig voor. Ik hoop dat de beker, de schaal die al op poetst weer voor 2020... deze keer nog glimmender naar je lauwe tageert. Dat wens ik hem echt aan. Dat is zo echt net normaal. Hè. In 56 jaar is het denk ik 3 keer gebeurd dat ze kampioen worden winnen. Ja. 2 keer of 3 keer. Ja. 1 keer promoveerd. Ja. 56 jaar. Hè. Ja. Dan zoest er 2 jaar achter elkaar doen. Ja, dat zou echt uniek zijn. En mij zijn klap. Ja. Dus zoek wat trots op werden. Jawel. Ja. Best ambitie, toch? Jawel. Ik ben hartstikke trots op mijn club, op mijn jongens, op mijn meisjes. Tuurlijk, joh. Ik moet even uitlezen wat het mag is. Want ik ga die melk opzetten, Henk. Ja. Dit is maïzena. Ja. Daar ging het mij binnen. En ik heb hier eieren. Die gooi ik er nou even bij. Ik moet er even aan denken dat ik dat direct goed tariet. Want het moet net sieren. Want als ik in die eieren nou... Dat moet straks. Dus gewoon rieden. Ja. Heeg vuur. En dan heb ik maar dit papje van de Jerpelmol komt er straks terug in. Als je dan in 2020 just... En ik zet het een beetje op mijn rietje. Nou ja, het kampioenschap, dan krijgen we gewoon. Nou, dan gaan we het naar je stadion. Net te vergeten. Nee. Naar je stadion. Nou, dat is een heel verhaal. Dan hebben we, dan moesten die jongens elke keer maar weer zoen op het veld krijgen. De corona, wat ik een toestand. Maar dan hebben we nog iets. Dan heb ik nog eens een keer, om het eind van het jaar, de bestuurscrisis. Kreeg ik nog een keer door die heen. Hoe is die zo? Ja, dat is nog een aantal weken geleden. En gelukkig is dat al een beetje genormaliseerd. Ja. Maar dat weer wel even lastig. Het stadion vind ik heel schande. Maar dat gaat komen. De boel is inzet, de voorbereidingen zijn getroffen. Ja. Dat zit nog wel wat vertraging op rennen, maar dat verzint jou het ik. En de club, maar de stad ik. Het is een grote club, ja, zeker. En als dat 1 keer rennen ik denk dat Cambuur, die kan gewoon een stabiele eredivisieclub worden. En dan krijg je fantastische duels in Heerenveen, Green. Ja, daar heb ik al zin aan. Ja, dat is nog mooier dan als je naar Ajax Feyenoord. Ja, dat is het. Dat is de absolute top. De absolute derby. Ja. Dus, dus daar zullen we machinaal naar uit. Ik hoop het. Maar ik mag net de volle voor u rennen. We zijn hartstikke positief, het zit er goed op. Ja. Maar het is nog net klaar, hè? Er komen nog mooi wat wedstrijden. Het is nog net klaar. Maar goed, je stiert een tevreden trainer. Ik ben heel tevreden om mijn staf, om mijn spelers, om mijn club. Ja, mijn totale club. Ja, ik ben er wel trots op, ja. Nou ging dit koen, dit met koud worden. En ik ga een beetje huiswerk maken, want ik ga dit al koud zien. Want nu kan ik het natuurlijk net verwerken. Hier ga ik de kouderjemmen en de slagremmen. En die maak ik even een goede trollkoor hier. En dat mijn koor heeft dit een crème suisse. Dus dit is gewoon slagroom. Dus het is net zo'n je bakker proeven. Nee, maar was ik een beetje slagroom bewaren van mij? Ja. Dit ried ik terug. Ja. Gewoon helemaal. Zo. Ik zal het even nog. Dit giet even te zien, de spuitzak. Dat is echt lekker. Maar eerst even die vinger er doorheen halen. Want dit is al de versporendste lekker. Oh nee. Oh, dit is echt heerlijk. Heel romig. Hier hebben we de waljekoeken. Daar die het door Henk. En dan komt die schöne spuitzakse safel. Misschien zo.
Nou maak je er gewoon een heel dessertje of een gebakje van. Ja, heerlijk. En dan kom ik hier eventjes met die mandarijntjes. Daar geven we maar garneren. Die komen er zo mooi op. Dit is keurig die in, Henk. Ja, toch hartstikke mooi, jongen. Ja, zo. En dan pak je ze er even af. Zo. En dan laat je ze eventjes zo mooi op het plateautje. Ik heb dat eventjes een beetje te gaan even fixen. Krint. Room Suisse. Zwitserse room. Dat is dus die gieler jemmen. Zo. Nou, die er eventjes zo omheen. Zo. Wat mooi, hè? Even een liet stakje green erop. Ik zou eerst bewegen. Nou, er zit in ieder geval wat gielen zien van Cambuur. Ja, maar dat moest ik. Ik wil met jou praten, toch? Anders kom je naar de body daar, hè? Nee. Nou Henk, dit is hem, jongen. Ik hier nog even wat lekkers voor die, want we matten deze jong vieren sowieso. Leuk, hè? Dat we hier zo mooi together bij me kosten. Maar het is even zien. Hier ga ik een lekker flesje bubbels voor die. En ja, we horen de afstand, maar die krijgt ook. En ik moest zeggen, wij klinken op een fantastisch hier. Komt-ie. Ja, ja, de ridder. Zo, hij doet het voor. Ja, geweldig. Geweldig. Nou, en dan hopen we op Lok. En we hopen op Seine. En we hopen op een sportief hier. We hopen vriendschap. We wensen elkaar alles daar en zoenens. En voor alle Friesen. En voor alle Friesen. Het is net Cambuur Verenveen, het is alle jaar. Zij is het. Yes? Lokkig naar hier, Lok en Seine. Dit weer waarom je maar rijden. En ik zou zeggen, geniet ervan. En net vergeten, lekker eten. Hij rijdt ze. Zo. Zo. Nou, maar we even zo'n ding naar binnen werken. Als je nou even zo'n dingetje. Oh, man. Lekker. Heerlijk. Heerlijk. Heerlijk.